Ja, Chantal, ze zeggen vaker pluk de dag. En waar kan het beter dan in een pluktuin, hè? Ja, mooi hè. We staan nu tussen de dahlia's. En ik ben nu eigenlijk tweeledig bezig. Want ik heb dadelijk wat moois in de vaas staan. Maar ik help de dahlia's ook weer mee om de andere bloemknoppen te laten opengaan. Zodat we continu mooie bloemen blijven houden. Bij de dahlia's kijk ik altijd naar de bloemen die toch al best wel ver open zijn. En dan kijk ik waar zit een nieuwe knop. En dan knip ik ze eigenlijk net boven de nieuwe knop af. Zo heb ik nog ongeveer een week een bloem in de vaas staan. Ja. En ik geef de plant gelegenheid om weer mooi verder te bloeien. Ja, ik knip hem daar maar weg. Dan is die steel nog over. Ja. Die laten we nog heel even staan. Ja, die staat er Die is goed nog bij. mooi. Ja. En als deze daar is uitgebloeid of bijna is uitgebloeid, dan knip ik hem hier weg. Want er zit hier nog een nieuwe knop. Top, ja. En zo gaan we eigenlijk te werk. Nou, deze voor niet in het oog. Nou ja, hier kan ik wel mee thuiskomen. Hè? We gaan een plukboeket maken. Hè? En plukboeketten zijn altijd boeketten met meerdere soorten bloemen erin. Okay. Dus we zijn al een heel eind, maar we gaan nu richting de rozen. Ja, bij rozen is hetzelfde principe. Je ziet al, hier zitten nog flink wat knoppen aan. Tegenwoordig zijn heel veel rozensoorten doorbloeiers. Dat betekent dat ze continu knoppen blijven maken. Maar dan moeten we ze ook weer helpen, net zoals met de dahlia's. En als je dat goed doet, dan blijven ze eigenlijk doorbloeien tot aan de eerste vorst. En je pakt dan de net uitgebloeide? Ja, deze zijn allemaal net op het randje. Maar deze hele steel is al bijna helemaal uitgebloeid. Dus die pak ik dan wat dieper alvast weg. En dan haal ik deze slechte, die knip ik er tussenuit. En dan heb ik zo nog mooie rozen voor in de vaas. Ja, nu bij de vaste planten. Een ander principe? Ja, vaste planten hebben allemaal enkele stelen. Dus er zitten geen knoppen aan. Ja. Dus als we met goed beleid er een aantal stelen tussenuit knippen bij deze sedum, dan valt het niet op. Dus je gaat hier niet van vooraf aan beginnen en je knipt er 10 weg, want dan zie je een gat. Maar hier gaan we dus goed kijken wat zit een beetje compact op elkaar en wat kunnen we dan goed tussenuit knippen. Ja, en dan ook heel diep knippen, hè? Heel diep knippen, want dan hebben we een mooie lange steel. Zo, is het boeketje compleet nu? Nou, we hebben al best wel wat, maar ik wil mooie grote vazen maken. Dus we gaan hier nog een rondje maken tussen de vaste planten. En dan gaan we nog grassen en wat solidago en achillea en misschien nog wat groen knippen. En dan gaan we daar mooie grote boeketten van maken. Dat is te plat. Jo. Een buiempje staat, Bodempje. bodempje. Nou, je ziet dat ik heb grote vazen en kleine vazen. Dus de lange. De langere stelen Stelen gaan daarin. in de grotere vazen, de korte stelen in de kleinere vazen. En wat altijd belangrijk is, schoon mesje, scherp mesje en de stelen goed aansnijden. Nou, dat hebben we mooi gedaan samen, hè? Ja, mooi kleurrijk geheel geworden.